Goedemorgen, welkom bij een nieuw programma, 's Ochtends met Jezus. Fijn dat u ook deze ochtend naar ons kijkt. Misschien bent u een nieuwe kijker, hartelijk welkom dan. Ik weet natuurlijk niet op welke manier u kijkt, wat er in uw hart leeft, of er veel vreugde is, veel zorgen zijn. En ik denk dat het ook een beetje, misschien helaas mens eigen is om soms zorgen te maken, misschien om kleine dingetjes, misschien om hele grote dingen. Daarom wil ik de volgende tekst lezen. In 1 Petrus 5 vers 7 staat: U mag uw zorgen op hem afwentelen, want u ligt hem na aan het hart. Ik hoop dat dit u mag bemoedigen, ook voor deze dag. En we zien u zo graag terug. Welkom terug bij deze uitzending van 's Ochtends met Jezus. Hartelijk welkom ook dominee Terpstra. Fijn dat u er bent. Zou u willen beginnen met gebed? Zeker. Groot is uw trouw, o Heere, die u ook deze morgen weer aan ons toont, doordat we weer samen mogen zijn rondom uw woord. Elke dag hebt u uw volk, uw kinderen nieuwe dingen te zeggen. Het is dat toch bijzonder, Heere, dat boek van u, met zoveel schatten die erin gelegen zijn. We bidden u dat we ook vanmorgen schatgravers mogen zijn die iets van die schatten mogen opdelven om ervan te genieten wat u ons in Christus te zeggen hebt, in zijn naam. Amen. Dank u wel. Ik begreep dat u met ons verder wilde met 1 Samuel 8. Jazeker, want er zit zo enorm veel in het hoofdstuk. Ik had niet gedacht de vorige studie dat we zo weinig zouden opschieten eigenlijk in het hoofdstuk, maar er was zoveel om samen te bespreken. Ik begin wederom bij vers 5. We zijn dus bezig met die geschiedenis waarin het volk zegt: joh, Samuel, dat kan niet meer, hè. Jij bent oud. En die zonen van jou maken er een potje van. En dat is overduidelijk. Ja, maar dat laatste zeggen ze niet met zoveel woorden, toch? Want nee, het spijt me. Dat staat er inderdaad ook letterlijk. Uw zonen volgen uw voorbeeld niet. Ja. Ze zeggen het als volgt: zie, u bent oud geworden en uw zonen gaan niet in uw wegen. Stel daarom een koning over ons aan om ons leiding te geven, zoals alle volken. Nou, toen zij zeiden: geef ons een koning om ons leiding te geven, was dit woord kwalijk in de ogen van Samuel, en Samuel bad tot de Heere. Maar de Heere zei tegen Samuel: geef gehoor aan de stem van het volk in alles wat zij tegen u zeggen. Want ze hebben u niet verworpen, maar mij hebben ze verworpen, dat ik geen koning over hen zou zijn. Overeenkomstig alles wat ze mij aangedaan hebben, vanaf de dag dat ik hen uit Egypte geleid heb tot deze dag toe, door mij te verlaten en andere goden te dienen, doen ze nu ook u aan. Ik wil even insteken bij die laatste woordjes van vers 5. Zoals alle volken. Ze willen een koning hebben zoals alle volken. De zonde is niet zozeer dat ze een koning willen. Want in het boek Deuteronomium lezen we duidelijk dat de Heere God bepalingen opneemt met het oog op een toekomstig koning over zijn volk Israël. Maar het gaat om de intentie waarmee ze vragen om een koning. En die is dat ze een heerser willen zoals al die andere volken. Ze willen eigenlijk aan de andere volken mee gelijk zijn. Ze willen niet anders zijn. Heel goed. Ze willen mee kunnen doen op het internationale podium, om het zo maar te zeggen. Een eigen koning geeft status. Ben je een beetje gelijk aan de anderen. Terwijl de Heere God heel duidelijk heeft gemaakt aan zijn volk, al toen het trok door de woestijn: heilig zullen jullie zijn, want ik de Heer jullie God ben heilig. En die oproep tot heiligheid houdt in: durf apart te staan. Niet om heilige boontjes te zijn, zonder zonde en dergelijke, nee. Maar een oproep om te beseffen
dat ze van God zijn en van God alleen. Dat Hij een claim op hun leven legt. En dat zij daarom niet mogen zijn zoals de anderen. Want ze staan aan zijn kant. God heeft hen aan zijn kant getrokken. En daar zondigt het volk tegen door gelijk te willen zijn aan de andere volken. Door een koning te willen als de andere volken. En dan zegt de Heere God in dit gedeelte: ja, Samuel, dat gaat niet tegen jou, hè? Maar dat gaat tegen mij. Ze verwerpen mij weer eens als koning, zoals ze al die tijd ook hebben gedaan sinds de uittocht uit Egypte. Nou, je kent die trammeland onderweg door de woestijn wel. Hoe vaak ze tegen God en tegen Mozes in opstand komen. Als het volk eenmaal in het beloofde land is, wordt het niet veel beter. Want er moet telkens dan weer een richter aankomen draven om het volk uit de nood te redden. Waar het zich in heeft gewerkt, door de Heer de rug toe te keren. En dan gaat het weer tot God roepen. Dan komt er zo'n richter en dan gaat het weer een poosje goed en ze dwalen weer af. Het volk leert maar niet de les dat het heilig moet zijn. In die zin, God toebehoren, Gods claim op hun leven laten gelden. Het is nooit anders geweest en je gaat je bijna vragen, zou het nooit wel anders worden? Maar de roeping is duidelijk, ook aan Gods kerk anno 2018, om heilig te zijn. Niet in de zin van moreel perfect, want dat redden we gewoon niet. Maar wel om in ons denken, doen en spreken duidelijk te maken, ook naar de wereld om ons heen, dat wij God toebehoren, aan zijn kant staan. Kijk, je had vroeger onder christenen in Nederland gewoon een hele duidelijke levensstijl. De gereformeerde herkende je aan. Het hoedje op zondag in de kerk en het zwarte pak bij wijze van spreken dat hij droeg. En dat ze die in die tijdschriften lazen. Nou, dat waren uiterlijkheden. Die cultuur bestaat niet meer, die hoeft ook niet terug te komen. Maar ik zie nu zoveel kerkmensen met zoveel gemak opgaan in de wereld. Zodat je afvraagt, maar is dat nou een christen als ik kijk hoe hij omgaat met het milieu, hoe hij omgaat met zijn naasten. En dan kijk ik ook eerlijk naar mezelf. Er ligt een enorme claim op ons van Gods kant om de heiligheid waar te maken. Die geldt voor het volk van de Heere. Om te laten zien wie God is. Om te laten zien wie God is en dat jij, zonder je boven de wereld te verheffen, toch ook anders bent dan de wereld. Ja, ik moest ook aan de Bijbeltekst denken, niet van de wereld, maar wel in de wereld. Christenen zijn geroepen om anders te leven en dus wel in de wereld te leven, maar niet van de wereld te zijn. Niet om daarmee aan te tonen dat ze moreel perfect zijn, want dat zijn ze niet, maar om Gods koningschap daarin zichtbaar te maken. Want dat is de intentie van ons in het christelijk leven, om anders te willen zijn dan anderen, moet zijn dat een ander de zeggenschap over ons leven in handen gekregen heeft. Heilig zult u zijn, want ik, uw God, die u geclaimd hebt, moet erkenning vinden in uw leven. Nou, ik denk dat daar een belangrijke oproep voor het christenleven vandaag in geldt. En wat als onze verlangens nou exact hetzelfde zijn? Wat als onze prioriteiten nou exact hetzelfde zijn als in de wereld? Dan valt het niet op wie God is. Nee, en dan schittert Gods koningschap niet in deze wereld. De doelstelling van Gods kerk is mede om Gods koningschap te laten schitteren. En zo mensen te trekken tot hem. Om te laten zien dat de heerschappij van deze koning zoveel beter is om onder te vallen dan alle jukken die de wereld ons voorhoudt. Het juk van status, carrière, van geliked moeten worden op Facebook, van op moeten vallen, mee moeten doen. Okay. We gaan er eventjes tussenuit. En, hopelijk zien we u zo terug. Welkom terug. Dominee Terpstra, u vertelde net over 1 Samuel 8.
over God als koning en hoe hij zichtbaar mag worden, ook nu nog in de wereld. Wat wilt u daar verder over vertellen? 1 Samuel 8. Kijk, de fout van Adam was dat hij Gods koningschap niet wilde erkennen. Door het eten van de vrucht van de boom, door God naar de kroon te willen grijpen, door aan hem gelijk te willen zijn. Israël is eigenlijk geroepen om Gods koningschap wel te erkennen, om zo te doen wat Adam had moeten doen. Israël faalt in die rol, dat wordt hier ook weer duidelijk. Ze erkennen God niet als koning, maar dat ze willen zijn als de anderen door een menselijke koning. Dat liet ook wel een beetje uitzien naar Jezus. Gods zoon, die de wil van zijn vader in de hemel boven alles wilde plaatsen. Ook al was de verleiding van de wereld om hem heen nog zo groot om dat niet te doen. De verleiding die kwam van Satan in de woestijn. Er is ook een makkelijke manier om aan eten te komen. Hè? Even brood maken van die stenen. Het is ook een makkelijke manier, Jezus, om aan de macht te komen. 1 knieval voor mij. En wat te denken van de leerlingen die helemaal niets willen weten van de weg van zijn lijden en sterven. Die hem, vooral Petrus, wat een verzoeking is Petrus voor Jezus geweest om af te wijken van de weg van het lijden en van het sterven. Want Petrus zegt van, als Jezus een lijden aankondigt, dat verhoede God, het zal u geenszins overkomen. En al verlaten ze u allemaal, hè? Ik blijf u trouw, dan moet ik met u sterven. Wat een verzoeking voor Jezus om af te wijken. En hij, de Zoon van God, blijft zijn vader als koning erkennen en blijft hem volgen op de weg die hij voor hem wijst, zonder daarvan af te wijken, al wordt die weg nog zo moeilijk. En daarmee laat Jezus de trouw zien die Adam had moeten laten zien. De trouw aan God als koning. De trouw die Israël had moeten laten zien aan God als koning, maar waarin Israël faalde. En zo is het de Heer Jezus die als eerste sinds Adam laat zien wat het hoogste doel van ons leven is. Gods wil erkennen boven alles. Hem trouw blijven als koning. Al kost het je veel, al kost het je alles. Jezus deed dat om verzoenend te lijden en te sterven. Wij kunnen hem daarin absoluut niet nadoen en we mogen hem daarin ook niet nadoen. Maar het is zeker wel de bedoeling dat wij, als we Jezus hebben leren kennen en gereinigd zijn door zijn bloed, deel hebben gekregen aan zijn offer, leren van hem in die zin dat we heilig willen zijn in deze wereld door Gods wil en Gods koningschap boven alles te stellen. Hoeveel pijn dat ook doet en dat het ons in het leven van alle dag ook vaak voor de moeilijkste zaken stelt. Ja, want de wereld trekt aan ons, onze eigen natuur. Wat is het heerlijk als Gods kinderen zo Gods koningschap laten schitteren in deze wereld. Ziet u dat ook wel eens? Ja, als ik denk aan christenen in het buitenland die het heel moeilijk hebben om hun geloof. Als er een overheid is die niet wil dat zij geloven in Jezus, maar die dan toch trouw blijven. Die dan dwars door alles heen blijven samenkomen, God blijven loven en prijzen. Over Jezus blijven vertellen, wat het hun ook kan kosten. En dan denk ik, dat is nou het erkennen van Gods koningschap, ook als het pijn doet. En ook in onze samenleving zijn er mensen die blijven opkomen voor Gods koningschap. Als christen in de politiek in Den Haag, we hebben christelijke partijen. En je hebt heel veel mensen die, omdat God koning is en dus ook de hoogste baas over het leven, opkomen tegen abortus en dergelijke. En ja, dat is wat ik bedoel. Maar dat kun je ook in je eigen omgeving. Hè? Gewoon hier in Zwartsluis of op Urk of waar we ook maar mogen wonen. In Amsterdam om mijn part. Aangeven in alledaagse zaken dat de Heere de hoogste koning is. En dat je hem wilt volgen. Ook als je omgeving daar niet altijd op rekent. Maar het kan mensen ook nieuwsgierig maken. Hè? Ja. Waarom leef je anders dan anderen? Omdat God mijn koning is. Wie is die God dan? Ik kan een kans geven om te getuigen. Een gesprek, ja. Oké. Ja, dat is inderdaad heel mooi en bijzonder om dat op sommige momenten dat dan te zien.
hoe duidelijk Gods koninkrijk dan zo nu en dan kan zijn in de levens van mensen. Mhm. Ja, Mhm. heel mooi. We gaan even naar een korte pauze. Ja. En we zien u zo graag terug. Welkom terug. We spraken over 1 Samuel 8. En in vers 8, ik las al een klein stukje verder. Daar staat eigenlijk, ik lees hem even in een andere vertaling, een nieuwe Bijbelvertaling. Er staat, zo is het altijd gegaan. Vanaf de dag dat ik hen uit Egypte heb geleid tot nu toe. Ze hebben mij de rug toegekeerd en andere goden gediend. En zo vergaat het nu ook jou. Mhm. Dat is eigenlijk wat God dan tegen Samuel zegt. En ik dacht van, dus eigenlijk is het zo dat Samuel nu even voelt wat God eigenlijk heel vaak en al heel lang voelt. Ja. Ja. Het is de afwijzing van God waar Mozes eerder ook mee te maken kreeg. De afwijzing van God die zich ook vertaalde in een sterke afwijzing van wie Mozes was. En als Mozes stoel moet Samuel nu de afwijzing incasseren die ten diepste niet voor hem, maar voor de Here bestemd is. Ik wil graag je aandacht nog even bepalen bij iets dat ik ook lees in vers 8. Overeenkomstig alles wat ze mij aangedaan hebben, vanaf de dag dat ik hen uit Egypte geleid heb tot deze dag toe, door mij te verlaten en andere goden te dienen. Hier wordt dus de vraag om een andere koning gelijkgesteld met afgoderij. We moeten eerlijk zijn, de koningen om Israël heen waren ook vaak hele of halve goden. Denk aan de farao in Egypte, die gezien werd als zoon van de zonnegod. En vragen om een koning als de andere volken wilden dus in feite vragen om een koning die een halve of een hele godheid is. En het volk vervalt op die manier in de zonde van afgoderij. En weet je wat het is? Een afgod lijkt altijd wel aantrekkelijk, maar het volk zal er ook achter komen. En met Saul komen ze er ook achter en ook met diens opvolgers. Dat als je eenmaal een mens op de troon zet, of iets anders maakt tot afgod. Kijk, daar lijkt die afgod in eerste instantie wel heel veel te beloven. Sterke leider, jongens! Prestige op het internationaal podium. Sterke leider in de strijd. Maar je zult erachter komen dat een afgod uiteindelijk altijd meer neemt dan die geeft. Dat zie je bijvoorbeeld in onze tijd ook wel, als mensen een bepaalde afgod achterna lopen. Bijvoorbeeld een drankverslaving. De drank lijkt heel veel te beloven in eerste instantie. Gezelligheid, lekker meedoen met je vrienden. Zorgen vergeten. Dat is ook een belofte van de drank inderdaad. Een betere stemming als je wat neerslachtig bent. Maar als je zo eenmaal de uitgestoken hand van de drank vastpakt, grijpt hij je arm. En grijpt je uiteindelijk helemaal. Met alle gevolgen van dien. Drank maakt nooit de belofte waar die hij doet. Drank neemt uiteindelijk alleen maar. En we kunnen daar ook andere goden voor invullen. Ik wil het niet specifiek over drank hebben. Je kunt ook denken aan drugs, maar je kunt ook denken aan een verkeerd gebruik van seksualiteit tegen de Heer en zijn woord in. De belofte van genot, maar goed. Zie wat er allemaal door kapot kan gaan. Als je ook buiten je huwelijk om met dat soort zaken bezig gaat. Je ziet het ook wel dat in de kerk soms heel veel van een bepaalde dominee verwacht dat het er hoog bij hem wordt opgekeken. Dat je denkt van, jong, dat is nog eens, jong. Maar dat zo'n dominee uiteindelijk een misstap begaat en de beloftes niet waarmaakt, integendeel. Hij heeft niet gegeven, hij heeft genomen. Ik kan me dan ook voorstellen dat zelfs de dingen die hij gezegd heeft, gedaan heeft, die wel tot Gods eer waren, dat voor mensen
dat qua gevoel ook nog weer in een ander daglicht kan komen te staan en Ja. in twijfel kan worden getrokken. Dus moeten wij zeker met medemensen heel voorzichtig zijn om de status van afgod te geven, te veel van hen te gaan verwachten. Je mag op mensen vertrouwen, je mag ze niet tot afgod maken. Afgoden nemen meer dan ze geven, als ze überhaupt al geven. Daar komen we in de kerk en in de samenleving en in ons persoonlijk leven achter. Je ziet het bijvoorbeeld ook wel met bepaalde politieke leiders in het buitenland. Hoe komt een dictator aan de macht, denk je? Niet omdat hij de macht grijpt. Ja, soms ook wel. Maar heel veel dictators zijn aan de macht gekomen omdat ze door het volk gekozen werden. Ik maak jullie rijk. Ik maak jullie gelukkig. Ik maak een einde aan de bezetting. Ik maak een einde aan de economische achteruitgang. Geweldig. Die man gaan we kiezen. Ja. Om er vervolgens achter te komen dat de schatkist geplunderd wordt. Dat de corruptie enorm toeneemt. Dat mensenrechten met de voeten getreden worden. Dat al wie zich verzet in de gevangenis belandt of nog erger. De meeste dictators zijn begonnen als een afgod die veel leek te beloven en die daarom door het volk werden gekozen. Maar uiteindelijk een afgod bleken die alles bleek te nemen. We hebben dat in de Tweede Wereldoorlog met Hitler gezien. Die in Duitsland op volstrekt democratische manier, nou ja, tussen aanhalingstekens, maar toch door het volk gekozen aan de macht kwam. Je moet ook steeds denken aan het woord volmaakt. Zo'n iemand, of het kan eerst de volmaakte oplossing lijken, maar uiteindelijk is er niemand volmaakt. En is het alleen, zal dat blijken, zeg maar, in zijn daden, in zijn woorden. Of als we het niet hebben over een persoon, dan over bijvoorbeeld het gebruik van drank of wat dan ook. Dus het is niet een volmaakte oplossing en Nee. dat is alleen God. Nee. En daarom is het erg als we onze ziel en zaligheid niet zoeken bij God als onze koning. Met God kom je nooit bedrogen uit. Zijn heerschappij is de beste om onder te vallen en leven en sterven. Omdat zijn heerschappij genadig is, zoals we die ook terugzien in het koningschap van zijn zoon. Hoe je Psalm 72 eens lezen thuis. De grote koningszoon, waarin we Jezus mogen herkennen, is barmhartig en genadig voor de armen en de ellendigen. Voor de verdrukten zorgt hij goed. Bij wie zijn we nou beter thuis, bij wie kunnen we nou beter terecht dan bij koning Jezus? Zijn juk is zacht, zijn last is licht. Mensen, haast je, als je hem nog niet kent, haast je dan naar hem als koning. Haast je om je aan hem te onderwerpen. Want hij als koning wilde dienen als een knecht en zijn leven geven. Bedankt, het is een heel mooi slotto aan het einde van deze uitzending. Dit is dus het einde alweer en we hopen dat u volgende keer weer zult kijken. Wilt u reageren, dan kan dat op verschillende manieren. U kunt het allemaal onder in beeld vinden. En hopelijk tot de volgende keer. Tot ziens.